The time level of the present simple is, of course, the present time level. We also have the past time level and the future time level, so the present simple is in the present. In positive statements, the general rule for subjects as I, you, we, they, and you have the subject plus the base form of the verb. And the base form of the verb is the infinitive without to, dus de infinitief zonder die to. For example, they eat fries every Friday. Dan is they uw subject en de base form is aan eat. Want de infinitief is to eat en die to laten we weg. But there are some other rules for the third person singular, so he, she, and it as a subject. The general rule for these subjects is the subject plus the base form of the verb plus een s. Dus je gaat gewoon in de derde persoon enkelvoud ga je een s toevoegen aan uw basevorm als uw onderwerp een derde persoon enkelvoud is. Dus uw onderwerp is hier he, uw basevorm is pick, het komt van to pick, en dan zet je er een s achter, dus picks. Voor infinitives ending in een hissing sound, een cis-klank dus infinitieven die eindigen in een cis-klank, for example, she kisses him goodnight, dan heb je subject plus base form of the verb plus es. Subject she, base form kiss, to kiss, en add es. Dus es er aan toevoegen. For infinitives ending in o, for example, my dad goes to the bakery. My dad, subject he, base form of the verb go, to go is the infinitive. You also add es to infinitives ending in an o. Dus my dad goes. For infinitives ending in a consonant plus y, een consonant, een medeklinker. For example, the baby cries. And you have the subject, the baby, he or she or it. En je verb komt van to cry. En je ziet dat die y verandert in ie. En je gaat een s toevoegen. Dus bij infinitieven die eindigen in een medeklinker plus y, dan gaat de y veranderen in ie en dan ga je een s toevoegen. Bij infinitieven die eindigen in klinker plus i, for example to play, dan volg je gewoon de general rule, dus add s. And there are also some irregular forms like to have becomes has in the third person singular. Then in negative statements for the subjects as I, you, we, they, and you have the subject I plus do or do not or don't plus the base form of the verb. Dus opnieuw een infinitief zonder to. Geen s, maar dat doen we dus nooit bij onderwerpen I, you, we, they, and you. If the subject is he, she, or it, so third person singular, you have the subject she plus does not or doesn't, plus the base form of a verb. Dus opnieuw hier zie je dat die basevorm hetzelfde blijft, maar uw hulpwerkwoord gaat zich aanpassen. Het hulpwerkwoord to do, bij onderwerpen als I, you, we, they, you have don't. Bij he, she en it is het doesn't. Dus enkel uw hulpwerkwoord past zich aan, de basevorm blijft. Then the form in inversion questions, if the subject is I, you, we, they, or you, for example, do you play tennis? Then you first have the auxiliary verb to do, dus uw hulpwerkwoord to do. Blijft gewoon do, the subject you, and then the base form of the verb play. Komt van to play. Je kan die zin ook een ander subject geven, for example, do I play tennis? Die do blijft hetzelfde. If the subject is he, she or it, for example, does he curse a lot? Dan zie je dat opnieuw uw hulpwerkwoord to do verandert naar uw onderwerp.
Dus het past zich aan het onderwerp. Als het onderwerp he, she of it is, krijg je opnieuw does in plaats van do en basevorm blijft. Dus hetzelfde als in negatieve zinnen, dan verandert ook je hulpwerkwoord, maar je basevorm blijft hetzelfde. In question word questions then, if the subject is I, you, we, they, or you, for example, why do you always wear black? The question word why, new do is your auxiliary verb, subject you, and base form of the verb, wear, to wear, infinitive without to. If the subject is he, she, or it, for example, what does she think about Trump? The question word what. And again, your auxiliary verb changes with the subject. So does, if the subject is he, she, or it, plus de basevorm. Dus opnieuw hier hetzelfde. Basevorm blijft, alleen het hulpwerkwoord past zich aan. The use then of the present simple. For example, every morning I always drink a cup of coffee before breakfast is something you do every day. You do it daily, so it's a daily routine. Een gewoonte die je elke dag doet. In de zin kan je dat vaak herkennen door woordjes zoals every morning or always. The second use, for example, I live with my parents. That's a permanent situation. Dus dingen die permanent zo zijn. Je woont niet tijdelijk bij je ouders, maar je woont daar permanent. Altijd, elke dag opnieuw. The third use, he owns a Jaguar. These are non-action verbs, dus werkwoorden die geen actie uitdrukken, maar eerder een bezit uitdrukken. The fourth use then, he loves her, or I think about you all the time, or I taste the cinnamon in those cookies, are verbs of feeling, dus gevoelens, thinking, alles wat omgaat in je brein, wat je doet met die hersenen, en senses, de zintuigen, dus taste, proeven, doe je met je zintuigen, maar dat kan ook zijn ruiken of zien, voelen. Alles wat je dus doet met je zintuigen, dat is ook allemaal present simple. Water boils at 100 degrees Celsius. This is a fact, a general truth. Dus dingen die bewezen zijn dat het zo is. The sun rises in the east, dat is ook zo een voorbeeld. Het is bewezen dat dat altijd zo is. Het is een feit, het is bewezen. Iedereen weet dat en er is geen twijfel mogelijk. And the last use then, my plane leaves at 10 a.m. is an action according to a timetable. Met een timetable bedoel je echt een rooster dat vast ligt. Dat je ergens kan gaan kijken, dit is hier mijn regeling van mijn bus, mijn trein, mijn vliegtuig. Dan vertrekt die. Bijvoorbeeld ook de school die start om 8:25 uur is ook een timetable, dat ligt vast, dat kan je ergens opzoeken. Dus al die dingetjes zijn present simple.